Zeg Stef, een maand geleden hebben we elkaar gesproken. Hoeveel kilo is er inmiddels af? Ja, wil je het echt weten? 6 kilo. Gefeliciteerd. Dankjewel. Wat is nou het geheim van die 6 kilo eraf? Nou, ik heb nou echt 3 weken goed mijn best moeten doen. Ik ben 3 weken terug ben ik begonnen in de sportschool. En ja, dat moet je erbij gaan doen. En voor de rest, ja, minimaal 2 liter water op een dag, zeggen ze. Maar het helpt. En alles laten staan. Geen vettigheid. 1 dag in de week, dan neem ik een lekkere versnapering. En de rest van de week is het gewoon echt je goed eraan houden. En ja, ze vliegen eraf, mag ik zeggen. Dus ik ben er heel blij mee. Ja, nou ja, weet je, ik heb me er al wel weken van tevoren op voorbereid. Dat ik gewoon heb gezegd, ja, ik word gewoon echt veel te dik. En ja, ik heb het al gezegd, ik ben een gezelligheidsmens. En ieder pondje gaat door het mondje, zo makkelijk is het. En het is er ook niet in een maand aangekomen, dus het zal er ook niet in een maand af zijn. En het is gewoon even doorbijten. Dus ja, lekker die broodjes kroket, maar ik moet ze even laten staan. Ja. Nou goed, ik zou hulp krijgen hè, van jouw man. Maar ja goed, laten we heel eerlijk zijn, hij steunt me voor dik en dun. Maar ja, het is vakantietijd en de kinderen hebben vakantie. Dus de ene keer kan Jamman niet, de andere keer dan kan ik niet. Maar we proberen toch allebei afzonderlijk dat we in ieder geval 3 dagen in de week kunnen sporten. En ja, soms met elkaar, soms zonder elkaar. Het gaat goed dus. Ja, mijn vrouw zegt iedere keer dat moet je maar 1 keer in de week doen. Maar ja, ik ben iedere dag weer nieuwsgierig van zal er weer wat af zijn. Ja, en de ene keer zit er weer iets bij aan, de andere keer is er weer wat vanaf. Maar ja, goed. We gaan zo, dus laten we dat houden. De dalende lijn is ingezet. Ja, die is ingezet. Dus ja, en het streven was natuurlijk, ik heb het gezegd, mijn corset komt eraan straks. En tegen die tijd wil ik toch minimaal 10 kilo kwijt zijn. Dus ik hoop dat het nou zelfs wat meer kan zijn, want in het begin gaat het hard. Maar ja, ik denk dat het nou wat zwaarder zal gaan worden. Maar ja, ik zit weer onder de 90, griepen de piep, hoera. Ja. En dat voelt ook beter? Heerlijk, ja. Dus ik heb nou ja, de smaak te pakken, zeggen ze wel. Dus lekker doorgaan.